U heeft zeker net een rookmelder gekocht. Nee. Nee? Hij is verplicht, hè, per vandaag 1 juli. Wist u dat? Oh, die hebben wij al lang. Heb je al lang? Ja. Oh, heb je wel eens rook gehad? Nee, gelukkig niet. Is hij nog nooit afgegaan? Nee hoor, nee. Ja, sinds jaar en dag is dit al een brandhaard. Gelukkig zijn per vandaag de rookmelders verplicht gesteld door de regering. En toevallig staan we hier voor een winkel die ze verkoopt. In ieder geval, en ook nog eens verhuisd is. We staan voor de Wibra in de Lange Straat. En vragen deze meneer eventjes of zij ook rookmelders verkopen. Ja, dat doen we. Ja? Dat doen we inderdaad. We hebben natuurlijk heel veel winkels in Nederland. Meer dan 200. Onder andere deze nieuwe locatie hier in Winschoten. En ik heb net even gekeken. Ze zijn allemaal uitverkocht. Dus we gaan alles doen om weer nieuw te leveren. Het is hartstikke druk, zoals je waarschijnlijk achter mij zult zien. Ja. Dus, de winkel is vol? De winkel is vol. We hebben een fantastische actie vandaag en ook de komende dagen om korting te geven aan klanten. Alles wat er in die emmer past, krijg je 20% korting. Mm. Maar goed, onze prijzen zijn natuurlijk heel erg laag. Dus in die zin doen we al goed mee in dat lage prijs. Er zitten geen rookmelders meer tussen. Hè? Er zitten geen rookmelders meer tussen. Nee, dus we moeten aan de slag. Mensen weten het dus wel dat er rookmelders verplicht zijn hier in de regio. We hebben ook geadverteerd dat we ze voor €3,95 en voor €4,95 verkopen. Mm-hmm. Dus in die zin is dat misschien ook wel de reden geweest waarom ze op dit moment in Winschoten al kwijt zijn. Maar ja, de winkel is vol, dus het is ook geen wonder. Nu even een stukje geschiedenis. We kennen natuurlijk allemaal Wibra, waar ze vroeger zaten. Was het Scholtens, weet ik nog, hier. Kruising met de Lange Straat en waar de Torenstraat begint. Hoe lang heeft Scholtens, of tenminste Wibra, daar gezeten? Goh, dat is een vraag. Ik ben pas 3 jaar bij Wibra. Oh. Dus daar moet ik u eerlijk gezegd het antwoord schuldig blijven. Mm-hmm. Maar ze hebben er heel lang gezeten. En dit, onder andere dit pand, was nog steeds van de familie Scholten. Wij huurden dat van hen. En we hebben nog voor niet al te lange tijd hebben we dat huurcontract beëindigd. Mm-hmm. Het pand werd ook verkocht. En hebben dit nieuwe pand hier gezocht. Het pand is wat ruimer. Dus voor ons wat meer geschikt. Het vorige pand was toch wel heel erg klein. Mm-hmm. En we zijn heel gelukkig dat we hier vandaag onze deuren mochten openen. Ja, en wat komt er nou weer in het oude pand aan? Een leuke restaurantje of zo? Lijkt me wel, Zou leuk passen, ja. Nou, als het zover is, dan kunnen we daar wellicht nog eens een keer op het terras een kopje koffie doen. Dan gaan we die rookmelders even testen. Ja, leuk. Heeft u een rookmelder thuis? Ik bedoel niet uw vrouw hoor, maar gewoon of een kind. Je kan ook een rookmelder zijn, maar... Of een kat, hè? Ik heb wel rookmelders, ja. Ja, toch wel. En ze zijn verplicht vandaag, hè? Wist u dat? Ja, dat weet ik. En heeft u er voldoende? U moet er 1 op een verdieping hebben. Ja, 3. 3 verdiepingen heb ik. Ja. Dan moet je trap lopen, zeker bij jullie thuis. Ja. Je kan een lift hebben. Veel, Nee, geen lift. Nee. Dan kan nog gewoon trap lopen. Ja. En werken die ook goed dan? Normaal zit er een batterijtje in. En die batterijen gaan wel eens uit of ze piepen en dan haalt de batterij eruit. Maar... Nee, je moet ze vervangen. Is dat wel eens gedaan? Elk jaar. Serieus? Ja. Moet je elk jaar vervangen? Ja. Maar hoe onthoud je dat dan? Dat je elk jaar, of doe je gewoon per eerste van het jaar of zo? Wat is dan meestal in de zomervakantie. Oh, dat is nu zoveel vakantie, dus ze moeten allemaal weer vervangen worden. Ja. Oh, discipline. Ja. Oh. Ja, maar we hebben ook nog staakkerf en daar heb je het ook verplicht. Oh, is dat zo? Serieus? Ja. Ach. Nou, in Nederland weet ik niet. Waar. In Nederland weet ik niet, maar in Duitsland wel. Oké. Okay. We staan dan in Duitsland. Nou, een tip voor de mensen thuis. Staakkerf geldt er ook voor. Heeft ook een verdieping. In Duitsland zijn de eisen sowieso anders. Ja, dat is met de APK en TÜV-keuring ook zo natuurlijk. Voor je auto's. Hebt ook gaskeuring nodig. En waar we hier in Nederland ook nog niet kunnen. Ja, wij gaan van gas af, niet meer nodig. Ja, maar dit is gas en fles, hè? Flessengas, hè? Nou, bedankt voor uw scholing. Ik dacht dat ik wat leren, maar meneer leert mij wat in plaats van dat wel. Nou ja, eigen woning, dus dan... Ja, precies. Ja. Nou ja, maar toch. Maar ik heb ze liever op batterij. Dus van, en in het begin heb ik de woning gekocht. En dan waren ze op de elektra aangesloten. Is dat niet veel beter dan, denk ik? Nee, dat was niet goed. Dan gingen ze zomaar minder in de nacht af, terwijl er niks was. Oh? Die zijn toen vervangen. Hebben een nieuw gekregen. En nu is het op batterij. Ja. Ja, het nadeel van batterij is dat mensen, als ze beginnen te piepen, dan als batterij daar, dan heb je niks meer aan. Dan heb je eigenlijk geen rook meer. Dan ben je te laat, ja. Ja, toch? Ja. Nee, maar ik heb altijd batterijen op voorraad. Mm-hmm. Dus gewoon die blokjes, hè? Ja, nee, precies. Ja. Die klikkertjes erop. Ja. Nee, drukknopjes zitten er al bij. Drukknopjes. Oh jeetje, ik had iets een leuke vraag gehoopt over dit nieuwe restaurant. Nou, zo gewoon even aandacht aan besteden. Want kijk, als je een nieuwe stadscafé begint, moet je ook een rookmelder hebben, lijkt mij zo, of niet? Nou, hier zijn we er nog niet aan toe. Maar thuis heb ik wel één. Ja, thuis heb ik wel één? Ja. Oké, okay. En was je op de hoogte dat per vandaag verplicht is? Ja, daar heb ik wel iets van gehoord. Ja, goed. Ja. Ja, man. Ja.
Maar om even hier wat licht op te schijnen. Hier komt in de oude ING. Gaan jullie dit beginnen? Ja. Coming soon, Roeg, Stadscafé. Ja. Kan onze cameravrouw wel even bijlichten. Kijk wat daar komt. Kijk dan. Wat leuk. Komt een nieuwe kroegbie. Jammer. Niet echt een kroeg, maar... Wanneer gaat die open dan, Stadscafé? Nee, is het geen kroeg? Nee, het is echt een lunchcafé, een restaurant. Ah, oké. Okay. Ja. En wanneer gaat het open? Nou, wij hopen ergens in oktober. Maar ja, dat is natuurlijk een beetje afhankelijk van hoe de verbouwing verloopt. Nee, maar die krijgen wij als het goed is, van de verhuurder. Ja, dat hoort ook zo. De verhuurder hoort dat. En die hebben we nog niet? Nee. Wat voor verhuurder heeft u dan? Nou, dat weten wij nog niet. Ons huis is net verkocht van de ene verkoper naar de andere koper. Dus ik denk dat even... Maar niet van een accountant of zo? Zo'n particulier? Ja, particulier. U mag uw verhuurder er wel naar vragen, hè? Ja, dat ga ik ook doen. Ja, zeker. En weet u waar die dingen moeten hangen? Ik neem aan dat mijn man dat wel weet. Ja, op elke verdieping is dat genoeg. Ja, we hebben maar één verdieping, dus dat komt. Dan hoef je maar één te hebben. Nou, dat valt ook wel mee natuurlijk. Eén boven en één onder. Ik dacht één voor uw man en één voor uw vrouw. Ja, dat is ook goed. Is ook, hij boven, ik onder. Oké, okay. Maar het is goed, hè? Want vandaag is het verplicht gesteld. Ja, dat wist u ook. Ja. Maar die hadden wel een paar jaar, dus het is niet dat we de laatste tijd dat aangeschaft hebben. Nee. Maar klopt ook dat 70% van de mensen een rookmelder heeft, maar dan daar de helft weer van, die schakelt hem uit. Omdat dat ding dan weer begint te piepen zo. Nou, je hebt af en toe een muggetje erin, maar eens afgaan, een soort fruitvliegje of zo. Oh. Ja. Oh. Maar dan, wat doe je dan als je zo'n fruitvliegje... Even aanzetten. Okay. Maar goed, hij meldt zich wel als je leeg is, de batterij. Dus, dan gaat hij piepen, toch? Zo. Dan gaat hij ook piepen, dus... Maar we zorgen wel dat hij aanblijft. Ja. Wel belangrijk, denk ik. Ja, het zou 90 doden schelen op Nederlandse bodem. Dus dat is heel veel. Het is wel handig als je huis in brand staat, dat je ergens een toontje hoort, hè? Ja, En de energiebelastingen zijn naar beneden gegaan. Heb je dat ook meegekregen vandaag? Heb ik ook meegekregen. Weet je ook hoeveel? Geen idee. Van 21 naar 9%. Nou. Even snel rekenen, dat is volgens mij 11% minder. Nou, de rest natuurlijk, nog. Zou dat ook helpen dan in energie, gas, licht en dat soort dingen? Nee, dat zet geen zoden naar de duif. Ja, maar dan wordt dat weer duurder. Dus ja, dat is te weinig. Ja. Maar het is een begin. Ik heb echt geen idee. Dan moet je echt elke keer uitrekenen van... Hoe wat, denk ik. Ja, ik hoor ook iets van variabele contracten zijn nu per vandaag dan ook anders. Ik dacht dat variabel altijd variabel was, dat het per dag verschilde. Maar blijkt ook niet zo te zijn volgens mij. Maar I don't know. Bij die voor ons stopt in september geloof ik, dan pas hoeven wij te kijken van... Jij is een vaste periode. Ja. Okay. Dus tot nu toe nog geen last, maar nee. Ik spring even weer terug naar die rookmelders hoor. Heb je nooit geen brand meegemaakt? Nee. Dat lijkt me vreselijk. Kent u geen mensen die dat meegemaakt hebben? Nou ja, ik heb een zwager die brandweerman geweest is in Groningen. En zijn zoon is nu brandweerman in Groningen. Dus we worden er wel op gehamerd van denk erom. Nou, u bent in ieder geval goed voorbereid. Wij toch? Wij wel. Voor u geen brand. Laat iemand mooi wegblijven. Hoop ik niet. Dan weet je het nog nooit, maar in ieder geval, je wordt gewaarschuwd. Ja. Als je nou brandsteekt, dan stek je hem zelf aan en doe je hem zelf eruit. Dat kan. Een barbecue of zo. Ja, maar die staat meestal buiten, hè? Ja, die staat meestal buiten. Ja, daar heb ik geen rookmelder, hoor. Nee, hè? Of niet buiten. Nee, buiten ook niet. Geen plafond, hè? Wat zo moeilijk installeren. Ja, dat wil ook niet. Heb ik al lang. Heb je al lang? Oké. Okay. Al jaren. Al jaren, ja, helemaal goed. En doet hij het ook dan? Werkt het batterijtje ook? Ja, die doen het, ja. Oké. Okay. Ja, dat is belangrijk, hè? Ja. Sommige mensen doen het dan uit, maar dan heb je er nog niks aan. Nee. En de kinderbijslag is per kwartaal €20 meer waard geworden. Daar heb ik niks meer van. Nee? Je krijgt voor dat kind natuurlijk geen kinderbijslag. Nee. Nee, snap ik. Okay. En mijn kinderen zijn 49 en 46. Ja, en daar krijg je ook niets meer voor. Het is dan wel je kind, maar je mag het geen kind meer noemen. Nee. Maar u bent goed voorbereid, helemaal perfect. Ja. En ik heb u een beetje bijgeschoold, hè? Qua belasting. Gaan we nu weer weg? Ja, dat wou ik ook zeggen. Bedankt, hè? Ja. Doei.